Want maas komen de skippers bij elkaar en Piet Paulusma. Je moet blij wezen dat het net vannacht is. Al de nacht, want dan hier je hem net zielen kennen. Want het vannacht heel goed waait. Net dat je hem dat merken, hè. Ik net, maar het blijkt uit de cijfers. Ik dacht, nou, het is mooi dat ze daar zielen. En dat is hoe het zo. 3 of 4 uit west-zuidwest waait. Nou, daar moesten ze dan bij dwaan, maar toen hadden ze inderdaad, zei Klaas Jansma al even confereerd over hoe zit dat toen in elkaar en hoe veilig binnen we van elkaar en hoe kan dat een beetje een goede route opleveren van de media. Die route begon gewoon in een lange sleer. De start is altijd en dan draaien ze om 10 minuten twaan de zeilen omheen. En dan show je even om je heen en dan show je wat verder. Prachtige beeld trouwens, dit even voor al die mensen die daarheen rondgaan. En dan show je dat Jeroen Pietersma van Drachten, die wil eigenlijk richting Watten. En je maakt de oren kant uit, dat is de meeste bedoeling. Nou, de heer Klaas van der Meulen van wat zijn nogal in en door de lijst van vanzelf. En ik de oren achterin, die wie net tevreden over zat Drachten die manoeuvre een beetje die. Maar goed, vak weer omhoog en maar trots zetten met elkaar. Want ja, dan kom je op de Sanemar en de Langwaard leidt voorop. Er zit Leeuwert achter monsieur de show je aan de linkerkant al Jenne Woord voorskomen. Die komt van plak Fjouwer en die gaat voort in een hinne, oer Philips. En die komt dan verder bij de tonnen. En dan leidt hij eens een tonne op de Sanemar. Dat hebben ze van de morgen uitpraat. En dan gaan ze omheen en dan gaan ze weer weer om. Ze zielen dus gewoon achter elkaar aan. En dan komt geen skiering in de Volkensleer die daar toch verneemd voor is. En die leidt er in de vierde wat renteleers te wachten. En de skippen die zielen achter elkaar aan. Langwaard voorop, dan Jenne Woord. Dan komt Leeuwert en dan komt de rest. En ze maar een remje om het leven om elkaar net voorbij te gaan. Dus dat doen ze dan ik. Nou, weer heen en waarom in die lange sleer. En dan komen ze achter elkaar aan. Nog steeds Langwaard voorop en dan Jenne Woord erachter. En dan Leeuwert en dan de hele mannen. En dan de oren alweer waarbij wat zijn natuurlijk wat voetzak is. Nou, dan komen we in de Volkensleer. Die maaien we dan in. En dat doet de skippers dan ik. Langwaard voorop en Jenne Woord daar achteraan. Maar dan blijkt dat in die Volkensleer maar een tonne heel wij leidt. De hele Volkensleer wordt net lavière. Dat betekent dat de skippers nog weer alweer achter elkaar aanzielen. En je kan dat van boven prachtig zien. Alweer mooi in je slagje meidje in die Volkensleer. En dan weer om en dan naar de tonnen. En eigenlijk gaat net in elkaar voorbij. Voorop nog altijd Langwaard. Dan nog Jenne Woord. En dan de rest die komt er achteraan. Maar dan is Jenne Woord die zei van ja, ik had nog van dat gedonder. En die ging er heel wien langs. En die nemen Leeuwert mee. Want Langwaard rekkert er bij het ingaan van de lange sleer even in de verdrukking. Maar Langwaard die leidt nog treden. En die beziekt voor de hele mannen om stal te houden. En de hele vloot komt achter elkaar aan. En eigenlijk zit er nog net zo volle verschil in. Wat ik nou laatste west hier, daar in de lange sleer, ik zijn vanuit Kennewold. Maar dan komt de Volkensleer. En dan is het eindelijk z'n vier. Dan kan er lavière worden. Daar in de vierde leidt de tonnen. En daar moet ze dan heen. En Jenne Woord gaat nou voorop en Langwaard komt daar achteraan. En ze weten bij Langwaard eigenlijk wel dat ze om hun heen zijn moeten naar achteren. Nou, daar komt Leeuwert aan. Daar kan ze nog mooi van langs. En dan kan er draait worden. En dan komt er een machtige zielerij in die Volkensleer. Iedereen draait op elkaar. Ja, het gaat wel eens wat aan de verkeerde kant. Ja, zo hier bijvoorbeeld dat Berend Minke draaien moet. Die had geen gelegenheid om volledig te draaien. En dan komt Leeuwert er even zien aan. Maar daar hebben ze keurige stiertkesten tussen. Dus dat is eigenlijk ik weet geen enkel probleem. Al die skippen, die 14 skippen daarin. Daar komt Grauw in de problemen. En dit soort de heulen met je zo dat worden te gerren met Jereveen. Ja, even een stitje, maar meer is het net. Ze razen net eens naar elkaar, ze schoen net eens naar elkaar. Ze bezieken zo goed mogelijk die Volkensleer terug te komen. Want skippers die moeten toch zielen kennen. Soms gaat het haast goed en soms gaat het hey, er zit Jouwer in die eens. Daar komt Jouwer naar voren en die zit al boven de Leeuwers. Daar komt Jouwer zijn vierwij. Die is van noem het zingen en die gaat in die Volkensleer dwars toch alles en iedereen heen. En dat is, die gaan onmiddellijk naar het tweede plakje daar ongeveer. Je gaan ze op een ei van Leeuwert los. En dan besluit dus dat je op het tweede plakje liggen achter Jenne Woord en achter Langwaard. Nou, dat is een prima prestatie. Jenne Woord dus voorop, Langwaard daarachter. En dan komen de oren eraan. En dat is dus Jouwer in dit geval. Die leidt voorop al die oren. En Leeuwert moet bezieken de rest in te houden. En achterin is het nog een beetje hakken en krikken. Hier komt Pieter Meter aan. Doch dat
prima trouwens. Die krijgt hier de aansluiting een beetje mee de topploegen. En die zult daarom, als ik in deze wedstrijd, nog een goede notering maken. Wat zijn hullen we naar voren komen naar dat gedoog mee drachten. En Snits en Grauw die verliezen eigenlijk het terrein. Op benammen Jennewaard. Daar leidt achter nog zo net helemaal goed lang waar. En dan komt Jouwer, dan komt Ljouwert en dan komt de hele mannen. En dan op de Zuidwesthoek de lange sleert ingeet als laatste. Komt hij er alweer uit, de Jennewaarders. En die vielen hun hult niet meer verrommen op dit eigen wetter. Ja, dit mag toch een keer lukken. En dan komt Langwaard erachter en dan komt Jouwer erachter en dan komt Ljouwer erachter. En zak je dan op een nij de volksleer in. En ja, en nou show je wat Klaas Jongsma bedoelde. Want Dirk-Jan Reijinga die zielt precies achter Johannes Meter on. Hij beziekt het net eens om hem te verslaan. Dezelfde slagen erin te bluwen. Want ja, op noemer has hem al. En ze denken dat ze net meer bij Jennewaard komen. En dus bloedt Langwaard de hullet die tweede listen in de wedstrijd. En dan komt de Jouwer daarachter. Maar achterin, ja, daar wordt natuurlijk vochten om elk plakje. En dan zie je dat Drachten hier zo'n beetje bij Grauw in de slag zit. En die zal zelfs nog van Grauw winnen. Want ja, net iedereen houdt zijn eigen plakje. Pieter Mederwol die sluit aan bij de hele mannen. En dat betekent dat hij in het tweede plakje eindigt in deze wedstrijd. Waarin de winnaar is natuurlijk de man Gerhard Pietersma. Die eigenlijk ik favoriet wie voor het scootjesielen van de SK's. En die horen die komen er 4 bij achterom. Dan zie ik dat Akkerem de oorsluiting kregen had. En dan krijg je de wisselingen in het klassement op het startnummer. Maar Gerhard Pietersma, hij is de man die het favoriet eigenlijk wie bij deze scootjezielerij. En hij slaat alles even op het roer. En hij wiest alles even naar de man bij het nummer 4. En als die dan aan het zitten is, dan is zij de winnaar van het scootjesielen in Jennewaard.